Hallo, welkom bij Kikker TV. Wij zijn hier vandaag bij Hoge Platen, waar Rabobank Hoge Platen een open dag heeft en pannenkoek gaat bakken voor de mensen die daar wonen. Ik ben Esther van Strien. Ik ben adviseur communicatie en coöperatie bij de Rabobank, West-Vlaanderen. En ik heb samen met de werkgroep MVO deze pannenkoekenlunch georganiseerd. Overigens niet alleen samen met onze werkgroep MVO, maar ook samen met Ariane Koster, activiteitenbegeleidster van de stichting Warmande. En hier ook op locatie Hoge Platen. En ook Rosaline Paridaan, sociaal makelaar bij de gemeente Sluis, heeft ons geholpen om dus vandaag samen met heel veel Rabobank collega's een vrijwilligersklus te kunnen doen. Het idee om vrijwilligerswerk te doen komt eigenlijk vanuit de 12 Rabobanken die opereren in het gebied Zuidwest-Nederland. Als Rabobank zijn we betrokken bij tal van maatschappelijke projecten. En vanaf dit jaar willen we ook op het gebied van maatschappelijk verantwoord ondernemen samen optrekken. En als thema hebben we zorg en leefbaarheid gekozen. Er is onder andere een vrijwilligersdag uitgerold. Dus op 12 verschillende Rabobanken wordt er vandaag vrijwilligerswerk gedaan. Heel divers, van kluswerkzaamheden tot en met het bakken van pannenkoeken. En wij hebben Rosaline benaderd omdat zij in de gemeente Sluis ook het vrijwilligerswerk matcht. Dus vraag en aanbod bij elkaar brengt. We hebben aan haar gevraagd, goh, heb je voor het Rabobank personeel op zaterdag 17 mei, want dat is dan de dag dat alle Rabobank mensen vrijwilligerswerk doen, heb je dan iets voor ons? En nou, uiteindelijk kwam dus dit uit de bus. Hoeveel liter pannenkoekenbeslag heb je ongeveer al gemaakt, denk je? Ik schat zelf in een liter of 7. Persoonlijk dan, hè? Ongeveer hetzelfde. Ik denk dat we in totaal ongeveer een 30 liter nu hebben gehad. Hoeveel pannenkoeken heeft u ondertussen al gebakken? Nou, wat zal het zijn? Een stuk of 30 denk ik zeker wel. Nou, wat lekkere pannenkoeken. Oh, heerlijk. Ja. En hoeveel jij er al op? 3. En vindt u het leuk dat de Rabobank zoiets doet? Jawel. Het is wel leuk dat het weer wat anders is. Ja hoor, de Rabobank heeft ook zijn best gedaan. De mensen bij de Hoge Platen hebben erg genoten van de pannenkoeken. En de pannenkoeken die ze gaan eten. Eet smakelijk. Ik ben klaar hier, en het is prachtig weer, dus ik ga nog even van de zon genieten. Tot de volgende keer.